opgelucht kijken. Wetenschappers die fouten maken. Het is vloeken in de kerk voor minister Kramer van Milieu. En na de fouten in het IPCC-rapport door wetenschappers van het Klimaatpanel van de Verenigde Naties en ook ons eigen planbureau voor de leefomgeving staat de goede naam van de wetenschap ter discussie. Vooringenomenheid, tunnelvisie, geen enkele beroepsgroep lijkt daaraan te ontkomen. Zelfs de wetenschap niet. Over de oorzaken en de ernst ervan hier aan tafel Carsten Dreu, hoogleraar psychologie. Welkom. De minister is boos, woedend. Ze heeft zelfs een brief gestuurd. Geen enkele fout meer. Onacceptabel. Is dat realistisch? Nee, dat is niet realistisch. Wetenschappers maken net als allerlei andere mensen fouten. En ik vond het wel interessant om te zien, omdat het... je kunt er vergif op innemen dat de volgende week of volgende maand weer een fout naar boven komt of gemaakt gaat worden. En ik ben erg benieuwd wat minister Kramer dan gaat doen. Onvermijdelijk. Ze kan het niet van klimaatwetenschappers verwachten. Nee. Simpelweg niet. Oké, laten we even een concreet voorbeeld nemen wat ook in de media heeft gespeeld. In dat IPCC-rapport staat dat 55% van Nederland onder de zeespiegel ligt. Dat is 26%. Maar bij het samenvatten van dat stukje is het deel wat in Nederland wordt overstroomd door de rivieren, is in één klap meegenomen en daardoor, en dat is 29%, en die optelsom is gemaakt. Is dit nou zo'n voorbeeld van dat er iets ontstaat van tunnelvisie en dat mensen ergens naartoe gaan redeneren? Ja, dat zou heel goed kunnen. Wat ik wel interessant vind als je kijkt wat er de afgelopen tijd over deze fouten gezegd wordt, dan zie je heel erg sterk de neiging om het te duiden in termen van samenzwering, moedwillig handelen, moedwillig de zaak vertekenen. Terwijl ik denk dat heel vaak dat helemaal niet aan de orde is. En dat er veel meer iets plaatsvindt wat je zou haast kunnen zeggen onbewust gebeurt. Waarin mensen, wetenschappers ook, met een bepaalde aanname in hun hoofd aan de gang gaan. En dan vooral letten op informatie die klopt met die aanname. Ja. Informatie die niet klopt met die aanname. Wat negeren, wat minder belangrijk vinden, wat minder meewegen eigenlijk in hun oordeel. En dan ontstaat er een bepaalde kleuring. Maar u laat me toch een beetje schrikken. Een ondernemer, prima. Een bakker op de hoek, prima. Als hij zijn brood aanprijst, bij wijze van spreken. En ja. Maar wetenschapper, mensen kiezen toch voor het vak van wetenschap juist om dit niet te doen? Ja, dat klopt. En tegelijkertijd blijft het mensen. Dus de wetenschap heeft allerlei checks en balances ingevoerd om dit soort verkleuring, zou je kunnen zeggen. Checks en balances? Ja, dus het bekende peer-review systeem waarin collega's elkaar anoniem kritisch beoordelen. Zijn collega's die dan... Je stuurt een stuk op naar een collega-wetenschapper. Staat het er wel goed? Ja, of je stuurt naar een tijdschrift en die stuurt het dan uit naar collega's die anoniem kritisch kijken. Klopt het wat hier staat? Zit hier een verkleuring in? Is de literatuur goed besproken? Is het onderzoek keurig gedaan? Enzovoort. Aan dit rapport, aan het IPCC-rapport, hebben honderden wetenschappers meegewerkt. Ja. En dus er zullen ongetwijfeld allerlei peer-reviews zijn geweest. Ja, zeker. Wat gaat er dan mis in dat proces? Nou, er kunnen een paar dingen misgaan. Op het niveau van de wetenschappers zelf. Die hebben misschien op een gegeven moment ook wel een beetje een kleuring. Zo van, het valt dat dit klopt met hun aannames, met hun hypothesen. Zijn misschien geneigd om dat wat meer naar het voetlicht te brengen. Maar wat er vervolgens gebeurt, is dat al die wetenschap samengevat wordt, geïntegreerd wordt door die panels. Die werkgroepen van het IPCC. En dat is eigenlijk de tweede stap waarin allerlei informatie weer samengebald gaat worden en waar je een verdere verkleuring zou kunnen krijgen. En wat er met name in die panels en die werkgroepen gebeurt, is dat zijn dus niet de mensen die zelf in de laboratoria het onderzoek doen en het aan hun collega's kritisch laten beoordelen, maar die lezen stukken en vatten dat samen. Ja. En daar kunnen een paar dingen gebeuren. En een van de dingen die daar kan gebeuren is ook dat zij weer met aannames zitten over de aarde warmt op. En zien stukken die dat bewijzen, die dat ook echt bewijzen. Grondig onderzoek, dat pikken ze wat meer eruit. Maar heb je dan wel de goede peers? Ik kan me dus voorstellen, en dat is misschien ingewikkeld, moet je niet juist andere wetenschappers vragen waarvan je denkt, die denken er misschien anders over als ik zelf. Ja. En dan wordt het echt gecheckt. Ja. Nou, wat heel goed zou kunnen, en ik vermoed dat dat hier ook aan de hand is dat er panels samengesteld zijn van mensen die allemaal eigenlijk dezelfde aannames maken. Die allemaal zeggen van, de aarde warmt op. En dan stuur je een stuk op naar een collega-wetenschapper die hetzelfde vindt als jij. Ook een mens die zich zorgen maakt over het klimaat. Ja. En dan krijg je die kijkt er ook met een bepaalde bril naar. En dan gebeurt dit gewoon. Ja. Gebeurt dat bewust? Nee. Nee, ik denk dat het niet bewust gebeurt. Ongetwijfeld zal er af en toe bewust wat weggeschoven worden. Ja. Maar dit is nogmaals, ik begon er al mee, is een heel menselijk, basale neiging om dat onbewuste
aandacht te geven aan dingen die kloppen, die passen bij wat je al dacht. Ja. En informatie die niet past bij wat je denkt, wat je vermoedt, die wordt inderdaad aan de kant geschoven. Jongen, ik vind dat wel zorgwekkend, hoor. Dat is wel mooi onderzoek een paar jaar geleden verschenen, waarin mensen, republikeinen en democraten, kregen informatie, positieve of negatieve informatie, over Bush of Clinton. En terwijl ze die informatie aangeboden kregen, werd hun brein gescand. Dus dan kon je kijken welke delen van het brein geactiveerd werden. Ja. Betrokken waren bij de informatieverwerking. En wat je dan zag, was dat mensen, zowel republikeinen als democraten, positieve informatie over hun kandidaat en negatieve informatie over de opponent, dat werd verwerkt. Ja. Daar werd aandacht aan besteed. Okay. En de contraire informatie werd eigenlijk genegeerd. Ja. Wat vooral interessant was dat de delen van het brein die betrokken waren bij die informatieverwerking, dat zijn de delen waarvan we weten dat daar eigenlijk de onbewuste aandachtsprocessen plaatsvinden. Daar zijn we niet zo bewust mee bezig. Dat zijn de onbewuste processen, die sturen ons eigenlijk al in een bepaalde richting. Ja. En er is geen manier om de hersenen van wetenschappers, die hebben ook gewone menselijke hersenen helaas. Ja, die zijn nog wat beter dan gemiddeld. Maar, daar kun je niet in gaan snijden om dat stukje weg te halen en ze echt objectieve... Nee, dus ook wetenschappers hebben last van dit fenomeen, van dit verschijnsel. Ja. Maar wat ik al zei, de wetenschap als instituut, als organisatie, is er ergens wel bewust van dit probleem. Ja. En heeft dus inderdaad allerlei manieren, technieken, methoden ingevoerd om elkaar te beoordelen en kritisch te blijven. Nogmaals, daar kunnen wel dingen misgaan. Ja. Maar we proberen het wat dat betreft allemaal zo goed mogelijk. U bent zelf wetenschapper. Ja. Toch? Ja. Is u dit wel eens overkomen? Ja, natuurlijk. Ik zat er nog over na te denken naar aanleiding hiervan. En een van de dingen die ik me realiseerde, misschien ook wel achteraf, maar een van de dingen die er gebeurt is, je doet experimenten in je laboratorium en je verzamelt een enorme hoeveelheid gegevens over een aantal aspecten. Daar heb je echt harde voorspellingen over. Dat zijn ook de aspecten die je in je artikelen rapporteert. Maar daarnaast verzamel je nog een heleboel andere gegevens. En ik zeg wel eens tegen mijn collega's, dat is het vlees aan de botten. Dus de botten die staan of die staan niet. Maar je geeft er nog wat vlees aan. Je geeft nog wat aanvullende informatie. En daarin zie je dat jezelf, maar ook weer je beoordelaars vaak zeggen, rapporteer wel de informatie, dat vlees wat de botten echt beklijft. En dat wat een beetje onduidelijk is. Ja, en daar heeft u zelf meegemaakt dat u ook af en toe gewoon... Ja, je ziet dat in de stukken die ik moet beoordelen. Je hebt die neiging zelf ook. Dat is, ik zou haast zeggen, aan de orde van de dag. We moeten wetenschappers zorgvuldig volgen en niet altijd even serieus nemen. Ja, ik denk dat als minister Kramer zegt dat ze er blind op moet kunnen varen. Je moet sowieso nooit blind varen, maar ook niet op wetenschappelijk. Dank u wel. Dank voor uw komst. Graag gedaan. Carsten de Dreu, hoogleraar psychologie.